Veren wil de groeiende stroom toeristen in haar gemeente een beetje in goede banen leiden. Maar hoe? Daar is niet iedereen het over eens. Ja, ga terug naar de tekentafel en nodig de ondernemers weer uit en ga in gesprek en kijk waar we naartoe kunnen werken. En verder in deze Zeeland nu. Dwangsommen voor oud-wethouder. En onzekerheid door subsidiestop van kabinet. Goedenavond. In de gemeente Veren wordt er veel geklaagd over de nadelen van het toerisme. Het college wil daarom grip op de groei van dat toerisme krijgen en maakte een plan. Maar dat niet iedereen dat groeiende toerisme wil afremmen, is na de afgelopen vergaderingen van de gemeenteraad wel duidelijk. Dit plan is vol sombere toekomstperspectieven voor ondernemers. Wat nu voor ligt is een plan dat geen consensus kent en alleen maar discussies oplevert in plaats van een verbindend karakter heeft. Ik hoop dan ook niet dat alle groeimogelijkheden gaan naar grote investeringsmaatschappijen, maar dat de kleinere ondernemers uit de gemeente Veren ook een kans krijgen. Een kleine bloemlezing van de insprekers van de eerste helft van de commissievergadering vorige maand. Dat het onderwerp meer dan één commissie nodig heeft, geeft al aan dat het een heet hangijzer is. Dit is wat wethouder John de Jonge wil. We proberen toch als gemeente grip te krijgen op de groei. Omdat we ons zorgen maken als we dat niet gaan doen, dat het een kant op gaat uiteindelijk die we met elkaar niet willen. Maar het woord grip klinkt in vele Veerse oren als beperking. En dat zien vooral kleine ondernemers niet zitten. Zoals minicamp-houders, die volgens het voorstel straks niet met 10, maar slechts met 4 plaatsen mogen uitbreiden. Het is natuurlijk niet zo, als we even een stukje grasveld omploegen en we zetten daar campinghassen. Daar zal ook een houtsingel rondom moeten staan van 7 meter. Er zal elektrisch naartoe moeten, er zal water naartoe moeten, afvoer naartoe moeten. Dus dat zijn gewoon kosten die gemaakt worden. En voor 4 plaatsen zulke investeringen doen, moeten worden om een duur, de plaatsen misschien wel heel duur bij de minicamping. Wisse weet wel wat er volgens hem met het voorstel moet gebeuren. Ja, ga terug naar de tekentafel en nodig de ondernemers weer uit en ga in gesprek en kijk waar we naartoe kunnen werken. Gisteravond werd de grip op groei verder besproken in de gemeenteraad. Wethouder De Jonge gaf de raad daarbij een waarschuwing mee. Het houdt goed in de gaten dat je die balans vasthoudt. De Jonge bedoelt daarmee dat wanneer er te veel aan losse onderdelen van het voorstel wordt gesleuteld, het hele plan uit balans raakt. En dat was wel wat er gebeurde. Neem de Domburgse zomerwoning. Een gebouwtje dat iedereen in de gemeente Veren mag bouwen in de tuin om te verhuren. Het college wil een stop op die woningen, maar het lijkt erop dat de meerderheid van de raad daar niet in mee wil. En als dat gebeurt, is de grip op groei een stuk minder. We hebben 11.000 adressen, woningadressen in de gemeente Veren. Nou, als je dat maal 5 doet, het aantal mensen wat daar heb je het in potentie over 55.000 bedden. Nou, dat gaat in de praktijk niet gebeuren. Maar het geeft wel aan, als je die sluizen openzet, is dat je met dat soort effecten rekening moet houden. Hoe dan ook dienen straks de verschillende partijen allerlei veranderingen in wanneer de gemeenteraad over het totale plan moet gaan stemmen. Precies wat de wethouder eigenlijk niet wilde. Toch gelooft hij in een goede afloop. Ik noem het maar voortschrijdend inzicht bij de gemeenteraad kan ook leiden natuurlijk tot gewijzigde voorstellen. En dat is dan zoals het is, dat is de realiteit. Maar ik ben ervan overtuigd dat we met elkaar nog steeds in staat zijn om tot een afgewogen, goed voorstel, besluit uiteindelijk te komen. Dat na 2 lange avonden discussiëren er nog steeds geen kant-en-klaar voorstel ligt waar iedereen het over eens is, zegt iets over de beladenheid van dit onderwerp. En dat grip op groei een mooie term is, maar lastig is om uit te voeren. De gemeente Schouwen-Duiveland heeft oud-wethouder Paula Schot dwangsommen opgelegd die kunnen oplopen tot €100.000. Ze moet nu binnen 3 maanden haar verbouwde woning in Zierikzee terugbrengen in de oude staat. Anders gaat de gemeente de dwangsommen dus innen. Schot en haar man hielden zich met opzet niet aan de vergunning. Ze verwijderden illegaal asbest en veroorzaakten ook schade bij buren. Schot was voor de SGP de eerste vrouwelijke wethouder in ons land, maar trad vanwege de affaire in juli af. Amazone Dinja van Lieren uit Capelle staat op plek 3 van de wereldranglijst in het dressuur. De hoogste plek die een zeeuw ooit heeft behaald. Alleen de Britse Charlotte Fry en de Duitse Isabel Wert staan nog boven haar.
In juni stond Van Lieren nog buiten de top 60 op de wereldranglijst. Maar 2 overwinningen in Rotterdam en ook een 4e plaats op de Spelen hebben veel punten opgeleverd voor die wereldranglijst. Alle Nederlandse bevrijdingsfestivals hebben een brandbrief gestuurd naar Den Haag. Het kabinet wil namelijk geen cent meer uitgeven aan de festivals op 5 mei. En dit kan grote gevolgen hebben, ook voor het bevrijdingsfestival in Vlissingen. Festivalorganisator Reza Geleedst. Vandaag steekt hij de handen uit de mouwen in Henkensand voor het Slikfestival van zaterdag. Maar toch is hij in zijn hoofd al druk bezig met 5 mei. Dat komt door het stopzetten van de subsidie van het Rijk voor de bevrijdingsfestivals. En daardoor loopt de organisator van het festival in Vlissingen €39.000 mis. Nou, toen dacht ik, wij hebben wel gewoon een probleem als dit echt zo doorgaat. Want ondanks geld van bijvoorbeeld de gemeente Vlissingen en de provincie ontstaat er nu een heel groot risico. Dat komt omdat bevrijdingsfestivals een gedeelte van het budget opvullen door de drankverkoop. Is er slecht weer, dan blijven de mensen weg. En zo ontstaat er een gat wat niet meer kan worden opgevuld. Zou in de toekomst dan kaartverkoop de oplossing zijn om dat gat te vullen? Vrijheid is een groot goed in Nederland en dat moeten we vieren met z'n allen. Dat vinden we met z'n allen heel belangrijk, blijkbaar. Ja, dan moet daar 1 keer per jaar moeten daar de schouders onder gezet worden. Moet dat gratis toegankelijk zijn voor iedereen. Want Geleedst weet uit onderzoek dat er geen festival zo breed wordt gedragen als het Bevrijdingsfestival. En dat onder alle bevolkingsgroepen. Het gaat van 80% van de Nederlanders tot wel 50-60% van de Marokkaanse bevolking bijvoorbeeld. Maar ook 95% van de Indonesische bevolking. Het is gewoon heel breed gedragen door iedereen. Reza Geleedst hoopt dan ook dat de brandbrief Den Haag toch nog op andere gedachten zet. De 4 verdachten van de overval op Juliër Minderhout in Westkapelle blijven nog zeker 30 dagen vastzitten. Hun voorlopige hechtenis is verlengd door de rechtbank in Middelburg. De 4 zouden eind september 's ochtends vroeg de juwelierszaak zijn binnengedrongen en medewerkers met een wapen hebben bedreigd. Ze sloegen vitrines kapot en gingen er met onder meer horloges vandoor. Ze konden al snel worden aangehouden. Het gaat om 3 jongens van 17 en 1 jongen van 15 jaar. Ze komen alle 4 uit Vlissingen. En wisselende reacties in Vlissingen op de voorgestelde nieuwe regeling voor de boulevard. Er zijn 2 opties. 1 met horizontale spijlen en 1 met verticale. Tot 20 oktober mogen mensen stemmen. De een vindt beide opties mooi. Ik vind het helemaal geweldig. Ik vind dat het zo hoort. Netjes, mooi. Maar er zijn ook veel andere reacties. Ik had hier heel kort over zeggen, schandalig. Ik vind het heel lelijk. Ik denk dat die met die horizontale spijlen wat veiliger is dan die met die verticale spijlen. Omdat daar makkelijk kinderen tussendoor kunnen. De nieuwe regeling is nodig omdat de huidige 40 jaar oude groene buizen vervangen moeten worden. En de verf die op die huidige regeling zit bevat ook nog eens de kankerverwekkende stof chroom 6. Volgend jaar dan start de volledige herinrichting van de boulevard. En we worden steeds ijdeler in Zeeland. Althans, dat lijkt zo te zijn als je kijkt naar het groeiende aantal nagelstudio's en barbershops. De rol van sociale media speelt daarbij een grote rol. En dus ben je wel gek als je als ondernemer daar niet op inspeelt. De agenda's van barbershops en nagelstudio's zitten propvol. En dat is volgens de ondernemers voor een groot deel te danken aan de sociale media, die steeds belangrijker worden bij het trekken van klanten. Dus ze komen vaak wel met een voorbeeldje en dat voorbeeldje komt wel van social media. Ja, en er zijn natuurlijk ook wel echt trends in de nagelwereld. Dus die trends die zie je veel op social media, dus klanten komen daar ook wel mee aanzetten. Zeker onder de jongeren. Die komen vaak wel met voorbeelden vanuit Instagram, TikTok en zo. Met afbeelding van kapsels en zo. Wat voor voorbeelden zie je veel voorbij komen? Wat ik nu vooral heel veel zie zijn de buzzcuts. Dat zijn de hele korte gemillimeterde kapsels met heel kaal aan de zijkant en heel hoog opgeschoren. Daarnaast zie ik ook heel veel tapers. En dat is wat lager opgeschoren, waarbij de jongens langer haar hebben van voren, van achter en de zijkant. Ja, je hebt ook wel echt trends die dan viral zijn gegaan op TikTok. Zoals bijvoorbeeld Hailey Bieber nagels. Dus dat is met een paramourglansje erop, zeg maar. Ja, dat hoor je wel veel. De nieuwe nagelstudio's en barbershops in Zeeland profiteren van de populariteit van sociale media.
Ik denk wel echt dat je groot kunt worden door social media. Zo, zeg maar als ondernemer zelf, als bedrijf, als eigen bedrijf. Maar bijvoorbeeld andere mensen zien het veel op social media. Die willen dat dan ook. Dus steeds meer mensen die willen het. Waardoor er ook meer vraag naar is. Dus dan heb je ook uiteindelijk meer plekken waar je het kunt laten doen. Ja, en dan op de hoek. Uiterlijke verzorging is voor veel mensen steeds belangrijker en daarbij spelen bijvoorbeeld Instagram en TikTok een grote rol. Je ziet het bij vrienden, je ziet het bij vriendinnen zeg maar op je socials of bij andere moeders zie je het en dan denk je toch ook van oh ja, dat is wel leuk, dat wil ik ook wel. Op die manier word je wel op een idee gebracht. Ik denk dat het nu bijna bijzonder is als je het niet hebt. Ik denk dat je dan meer buiten de boot valt als dat je het wel hebt. Heel belangrijk, ja. Zeker in Zeeland merk ik wel dat jongens, mannen steeds ijler aan het worden zijn. Ja, dat was ook wel een beetje mijn missie. Als je nou kijkt natuurlijk naar Rotterdam, Amsterdam, grote steden, zijn ze dat altijd al wel wat meer geweest. In Zeeland was het wat ongemakkelijker, maar ze komen er wel wat meer voor uit om wat meer voor zichzelf te zorgen. Hoe zou dat komen? Ja, toch wel social media invloed denk ik wel. Dat ze dat toch wel zien en dat het toch wel gewoon kan en werkt voor mannen. De dag begon nevelig, maar er kwamen uiteindelijk ook nog een paar opklaringen. En de temperatuur in Zeeland was vandaag gemiddeld 14, 15 graden. Maar morgen komt er opeens weer, ja, laten we hem gewoon maar zo noemen, een heerlijke nazomerdag voorbij. Droog en temperaturen tot 21, misschien wel 22 graden. Daarna weer wat buien, maar het blijft zacht voor de tijd van het jaar. En daarmee besluiten we deze Zeeland Nu van deze dinsdag de 15e oktober. Nog een hele fijne avond en tot morgen.